de groot, dat ik die het niet verdien, het leven vond, want ik was dood, was blind, maar nu kan ik zien. Dagteksten dinsdag 4 januari 2022. Psalm 57, vers 2. Wees mij genadig, o God, wees mij genadig, want bij u schuilt mijn ziel. Wees mij genadig, o God, wees mij genadig, want bij u schuilt mijn ziel. Psalm 57, vers 2. Het leerwoord uit Johannes 1, vers 16. Uit zijn volheid hebben we allen ontvangen, zelfs genade op genade. Uit zijn volheid hebben wij allen ontvangen, zelfs genade op genade. Johannes 1, vers 16. Ja, Hemelse Vader, onze ziel schuilt bij u, omdat u ons genadig bent. Dank u dat wij allen van u ontvangen hebben, zelfs genade op genade, omdat u zo overvloedig bent, o Heer. Dank u voor uw liefde, dank u voor uw barmhartigheid, dank u voor uw zachtmoedigheid, dank u voor weer een nieuwe dag, dat we mogen ademen. Vader, wij willen u bedanken voor de genade aan ons geschonken, voor de gebeden die gij verhoord heeft, voor de harten die gij hebt aangeraakt, voor de zieken die gij hebt genezen, voor de bedroefden die gij getroost heeft, voor een ieder die de weg naar u gevonden hebben, o Heer. Wij danken u dat uw woord waar is en dat uw woord troost schenkt en dat uw geest gaat waar wij niet kunnen gaan. En daar willen wij u voor danken, vandaar dat wij u alle lof en eer geven. We komen zitten voor uw troon van genade aan uw voeten, Heer. En we geven u al onze bagage, ook de bagage van de zieken, de bedroefden, de eenzamen, degene met een lichamelijke beperking, degene met een geestelijke beperking, zij die jaren bedlegerig zijn, brengen we voor uw troon van genade. Zij die een dementie hebben of Alzheimer of welke ziekte dan ook. Vader, o God, een ieder die kanker heeft, brengen we voor uw troon van genade. Een ieder die COVID heeft, Vader, u bent er die uitkomst geeft. U bent er steeds met een ieder, o Vader. U bent er ook met de verslaafden, met de daklozen. Ja, Vader, dank u voor de vele daklozen die u onderdak geschonken heeft. Dank u voor degenen die niet te eten hadden, die u gevoed heeft. Dank u, o Vader, dat u voorziet in alle noden. Vandaar dat wij vandaag bij u komen met onze agenda, onze tijd die in uw handen is. Vader, organiseert u onze agenda en onze tijd, zodat we genoeg tijd hebben om door te brengen met u. Want bij u vinden we rust, bij u vinden we vrede, bij u kunnen we schuilen. Daar willen we u voor danken, Heer. In de naam van Koning Jezus. Amen, ja, amen. Genade die mij heeft geleerd te vrezen voor het kwaad. Maar ook als ik mij tot hem keer, dat God mij nooit verlaat. Mijn schuld is weg, geen straf voor mij. Mijn God, mijn Redder, hij kocht mij vrij.
naar.